Na de coronatijd binnen mensen oors winkeljen gaan. De vraag is alleen nog correct hoe. We willen inzicht hebben in waar mensen hun yield en hun tijd aan besteden in het winkelje, in het keepgedrag. Zodat we daaruit, als we die data hebben, kunnen van waar kunnen we misschien op beleid, maar misschien ook wel fysiek investeren in de omjouwing van Friesland waar mensen keepje. Het is hier in Zuidoost-Veen vinden we het fijn. Wat ons betreft had er wel iets meer mogen zijn. Nog een paar meer tentjes waar je lekker koffie kunt drinken. Pannenkoekenrestaurantje bij wijze van spreken. De leegstand, dat moet bollen beter worden. Dus juist het hier, we staan hier voor een pan dit verpaupen die er helemaal. Misschien komt het ook wel dat het online, dat weet je net. Het winkelcentrum worden er net beter van, denk ik, dat er een hele berg online gekocht wordt. Een nieuwe trend van winkels die goed rennen is de tweedehands of vintage winkel. In Ljouwert binnen intussen over van dit soort winkels. Ik denk dat sowieso er behoefte is aan eigenheid, aan je eigen stijl creëren. Wat heel goed kan met vintage, omdat het dus uniek is. Het is ook heerlijk om hier doorheen te snuffelen en je vindt van alles. We zorgen dat het onder jongeren heel hip is om circulair douane te wezen. Ik mij het winkel in en dergelijke. En Ljouwert bouwt echt een naam op dat vlak. En dat is heel positief, want dan komen mensen van heel vier wij komen op dat soort dingen naar Ljouwert. De online vragenlijst van het onderzoek kan op 21 april invullen worden. De resultaten worden in de simmer verwachten.